ons huid en de nomke, die waren er ook bij. En ik vond het prachtig om te blazen. En zij is dat begonnen. En het is nooit weer opgehouden. Toen ik 18 weer. Een heel jong jonkie, in 53. Ik ben nu 28. Ik weer ouder. Mijn huid speelde vroeger ik. En zo ben ik als jonkie. Denk dat ze wel te rekken van die muziek. Ik ben 81. Eigenlijk, ja. Altijd. We hadden de eerste opleiding. Toen jaren heb ik bij trofeeën. We hadden net een muziekschool, dat we de voorzitter van het korps in de tijd. Ja. En die begonnen we maar na, we hadden toen wel een mooie groep jongens. En nou, die had u het eerste zo bijgebracht. Hoe is het nou, als zondag hier bij de bazaar? Oh man, ik weet niet wat het bleund is, hè? Nee? Jongen, het is zo verschrikkelijk goed gaan. Ja, we hebben zo'n soort leuke dingen beleefd. Ik maak het korps. En ja, het kon net op eigenlijk. Het mooie, ja, dat is ik. Het maken muziek maken, dat hij nog niet, misschien ook wel gehad van al die stemmen die tronen klinken. En ja, dat gaat al hier bij elkaar. Toen wij erbij kwamen, toen waren er maar 3 famkes. Dat we in de 60 jaren, 55, 60 jaren. 3 famkes aan een hoorn, aan een alt zijn er toen. En de vrouwen, die winnen geen vrouwen. Maar nu zijn er meer vrouwen als mannen. Ben er nog meer dingen verloren in die tijd? Ja, toen wij erop kwamen, dat we een speciale jeskebakjes maken op een stander. Met een vierkantig denkje en met daar kon dan een sigaar in lezen. En dan daar waren gewoon rookt onder de repetities. Ik rookte toen ik rook al jaren niet meer, maar toen rookte ik wel ja, dan weet ik al tot 14 in die buurt. Maar dan, wij gingen toen van de meiden voor en dan stompte hij van tot de maar inzetten, want dan weer kan het cirkje draaien. Dan heeft hij van maat naar rust. Ja, dat is gewoon dat echt, hè? Dat is ongelooflijk, hè? Ja, Dat echt. kun je nou niet meer voorstellen. Nee. Wij waren in een gezin van 8 benen. En de jongste en de oudste die hebben net bekend, maar die ouders zei het al. En zij is met mij begonnen. Wij hebben 4 benen. En nou, 3 die spelen er nou ook bij. Ja, er zit een dochter van mij op. Ik, neven en schoonzusjes. Ja? Zwaar Ja. en een schoondochter en een schoonzoon. Ja, het is een hele grote familie. Is het virus van die huid krijgen of Ja. moest je mooi? Nou, we moesten nou wel even leveren een diploma hebben. Dat hebben we wel even begonnen. Maar wij gaan altijd op sport en op muziek. Muziek zit wel in de basis, zeg maar. Ja. Maar het is een hele familie, hè, Colette? Ja, dat klopt. Ja, we hebben... Ja, dat gaat zomaar korps. Dat is iets wat je maar jongen al het opzetten kennen. Van treetje tolven tot, nou ja, het is dat je 80ste kist erop blijven. En dat is heel anders dan mijn sport bijvoorbeeld. Dan zit je vaak wel leeftijdsgenoot, heel vaak hetzelfde geslacht, zeg maar. En een korps is een beetje een familie, wordt dat. En doet het die nog wat als die in huid aan zijn spelen? Ja, dat vind ik wel heel leuk dat hij er nog steeds bij zit, ja. Ja, daar geniet ik wel van. En je weet wel, dat zal een keer ophouden, maar ja, hij zet gewoon trouw. En wij zeggen van ja, blijf er wel mooi bij. En, dat is voor het korps ook leuk. Ja, want het zijn de schouders onder uw korps eigenlijk, hè. Zo zeg ik het. In die tijd ben je nog familie van elkaar geworden, toch? Ja. Ja. Hoe zit dat?
Oh, dat zijn wel leren vampjes. Ja, het was zusjes. Ja. Ik had een gezin van 8 ben. En daar waren deze beide vrouwen, daar waren wij verliefd op. En daar ben ik nu inmiddels 55 jaar getrouwd. Ja. En dat ik al. Ja, 58. Ja, En je weet ik nog jongen ook al. Ja, Ja. ja. ja heel apart hè. Ja. Ja, zei ja, wat mogen beleven dan. Ja. Het oefen je hem nog wel volle? Ja, ik wel ja. Ja. Ja, Ja, ik mag daar even dat instrument in pakken en nou, even blazen. Je hebt geen les van elkaar. nee. Nee, wij werden zo lang nog, maar we blazen eigenlijk nooit together. Nee, hè? Nee dan? Nee. Tenminste, dat hebben nee, dat doen we niet. Hoe lang wil je hem nog terug in? Ja, dat blijft, als je wat zo'n blijft mooi, dan wil we de 100 jaar wel hellen. Dat is 2 jaar dan hè. Het jubileum. Dan hebben we een jubileum. Ja, zelf 100. Nee.